De ôfrûne tiid is er een protte te dwaan oer het Colische-landskap in Veewarden. Wij zijn als actiegroep nog steeds erg bezorgd over wat er met ons landschap hier gebeurt. Vorige keer waren we hier omdat we zeiden van god, er is een aanvraag om bomen te kappen en pas op, dat gaat door. Er is er 1 gesneuveld en gelukkig de anderen staan er nog. En nu gaat het hier om een pad wat opnieuw aangelegd wordt, een reet, laat ik maar zo zeggen, over dit historische paadje. We staan hier op een pad dat oud is en het is een oud verbindingspad tussen vroeger een dorpje Eslawald achter jullie en het dorp Veenwoude voor jullie. Een kerkenpaadje, 1600 lag dit er en werd het toentertijd veel gebruikt. En er zijn oudere sporen, er zijn hier ook oude vuistbijlen gevonden. Als je kijkt naar dat stuk land zie je ook dat het hoger is. We zitten hier op een zandkop, dus ook aan de achterkant waar dat kerkje stond zijn zaken gevonden die te maken hebben met de bewoners zelf van voor Christus, 3000 jaar voor Christus. Oké, oude grond, oude sfeer, het voelt hier altijd fijn om te wandelen. Nu is er een plan van de betrokken boer en de gemeente om een nieuwe reet aan te leggen. En op zich is dat ook wel een verstandig plan, want de oude is te krap geworden omdat de boer met grotere trekkers rijdt. Dat is nu zo, eenmaal. Maar de gemeente die heeft tot onze grote verrassing, verwondering en eigenlijk ook een beetje boosheid 10 meter dam vergund. Waarom is hier nou nodig om hier 10 meter dam neer te leggen? Want dan maak je zo allemachtig veel stuk in verhouding met wat nodig is. Terwijl een tractor kan ook door een 3 meter brede, over een 3 meter brede dam, over het eigen pad hier zo naar de andere kant rijden. En daar zijn we over in gesprek gegaan met de gemeente. De status nu is dat er een vergunning is om de dam aan te leggen. Daar maken we bezwaar tegen. Toen kwamen we door de bureaucratische procedures op de rol 22 oktober. Terwijl deze week loopt de termijn waarop de boer moet wachten af. Die klem komen we in. Daarom zijn we weer steviger naar de gemeente toe gegaan van help ons eens even uit deze klem. En daarom zijn jullie ook hier, omdat we hopen dat een beetje publiciteit ook meewerkt om uit die klem te komen. Het zou doodzonde zijn dat hier in één keer een maandag de grote wagens en de treklijns lopen om hier een sloot te dempen en het pad eruit te gooien en dan komt er een nieuwe betonning in. Doodzonde, kan anders en dat willen we graag naar voren brengen. De omjouwingswet van 2023 zou een goede oplossing bieden voor zulke zaken. Want nu is er volle onduidelijkheid. Nu is het lastig want nu moet je iemand stoppen. De ambtenaar die zegt je mag 10 meter dam vergunnen, doet wat mag. En vervolgens komen wij in het geweer en dan zegt ze wel van ja, jullie hebben wel gelijk en ik voel wel mee en dit gebied is ook wel beschermd. Maar nergens is een definitie wat beschermd is. Gaat het dan om 3 meter? Gaat het dan om 10 bomen? Of wat dan ook? Wat zijn de criteria? En dat moeten we met elkaar beter maken. En daar hebben we echt B&B bij nodig. En gelukkig bemoeit de wethouder zich er nu zelf mee. Gisteren was hij hier, vanochtend is er overleg in B&B. En we hopen echt dat ze daarmee komen tot een goed besluit.